Er zijn steeds meer patiënten met onophoudelijke pijn. Die pijn is allesomvattend, dat sloopt je als het ware. Maar er is iets aan te doen. Daarover gaat het straks en ook in deze uitzending. SGP Vlissingen gooit knuppel in hoenderhok. En de angst van zweefvliegers. Goedenavond. Een pijnepidemie, zo noemen deskundigen het. Steeds meer mensen hebben zware, chronische pijn. Veel meer dan dat er patiënten zijn met bijvoorbeeld hart- en vaatziekten of diabetes. Er zijn oplossingen tegen de pijn, maar volgens specialisten worden die nog maar weinig toegepast. Gaan we hem ietsje moeilijker maken? Mag je je voet boven de grond laten zweven. Dus niet... Er moeten meer gespecialiseerde behandelcentra voor chronische pijn bijkomen. Daarvoor pleiten anesthesisten. Behandelcentra zoals hier in Goes. Ik ben hier binnengekomen met een rolstoel. 4 jaar geleden. Ik kon ook mijn benen niet bewegen, ik kon ook mijn handen niet bewegen. En je krijgt natuurlijk een behoorlijke pijnmedicatie. En daar ben ik nu vanaf. Hij is niet de enige. 1 op de 4 Nederlanders kampt met chronische pijn. En dat aantal neemt toe, merken ze ook in Goes. Ja, we geven dit programma nu 13 jaar en in die 13 jaar zien we echt al een toename. Er komen steeds meer oudere mensen. En bij oudere mensen heb je ook mankementen zoals artrose enzovoort. Daar zit ook een mate van pijn bij. Dus we zien dat wel, we zien dat inderdaad wel terug. Hoe is het om heel erg veel pijn te hebben? Dan wil je maar één ding, je wil van die pijn af. Dus je slikt medicijnen, je grijpt eigenlijk alles aan om die pijn weg te krijgen. Maar op een gegeven moment lag ik alleen maar op bed. Om te proberen die pijn zoveel mogelijk weg te laten hebben. Als jij pijn hebt, dan doe je dus dit. Dan ga je dus helemaal zo zitten, maar dan verkrampt alles. En het is niet alleen het pijnpunt, maar alles gaat verkrampen. Die pijn is allesomvattend, dat sloopt je als het ware. Heel erg, je kan er niet goed mee omgaan en dat is het probleem. Je moet leren met je pijn om te kunnen gaan. Als medische ingrepen niet meer helpen en pijn chronisch wordt, is de enige oplossing leren met de pijn omgaan. Kan je daar zelf voor een reden bedenken waardoor je pijnsysteem meer getriggerd was? Ja, 1 keer wel. 1 keer had ik een reis naar mijn dochter toe. Dus dan heb ik wel een dag behoorlijk wat pijn gehad. Zou je bij je dochter even kunnen liggen bijvoorbeeld? Zeer zeker, ja. Ja? Dus we proberen breed te kijken van wat is er nodig bij iemand. We gaan kijken van kunnen wij het lichaam nog trainen, dat het sterker wordt, dat het beter kan ontspannen. We kijken, kan het op mentaal gebied, zijn er factoren die meespelen. Hoe zit je dag in elkaar? Dat moet je leren. Je kan ook zeggen van ik ga niet. Je kan ook zeggen van ik blijf thuis. Want ik ga niet meer naar kerk of wat dan ook. Ik ga niet meer dit doen, ik ga niet meer dat doen. Ik blijf thuis, want ik ervaar die pijn. Maar als je dat niet doet, als je zegt van nou, het kan wel, maar kun je daar rusten, kun je daar dit, kun je dat. En als je dat gaat leren, ja, dan verandert er wat in je leven ook. Dus dan is het niet meer allesomvattend. Dan word je als mens natuurlijk vrolijk van. Je verwacht eigenlijk, en dat was ook de voorspelling, dat ik in een rolstoel zou blijven. En ik ben nu rolstoelvrij. Dus je kan veel meer. Je kan veel meer van je leven maken. En ik zeg niet dat het altijd vrolijk is, dat hoor je mij niet zeggen. Want die pijn die is er nog. Ik ben niet pijnvrij. Alleen je kan ermee omgaan. Hier ervaren patiënten dat er toch nog iets te doen is aan chronische pijn. Heel veel, ja. Dus er is hoop. De SGP Vlissingen wil het partijbeginsel schrappen waarin staat dat vrouwen niet de politiek in mogen. Ook willen ze gemeenteraadslid Lilian Jansen voordragen als eerste vrouw op de kieslijst voor de Tweede Kamer. Juridisch gezien mogen vrouwen al op de kieslijst, maar in de visie van de partij staat nog steeds dat dat in strijd is met de roeping van de vrouw. Dat is niet meer van deze tijd, oordeelde de Vlissingse afdeling gisteravond. In Vlissingen is al 10 jaar een vrouw actief namens de SGP. En eigenlijk dat artikel uit het beginselprogramma komt niet meer overeen met de politieke praktijk binnen de SGP. Jansen was die eerste vrouw die 10 jaar geleden gemeenteraadslid voor de partij werd in Vlissingen. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Een carrière in Den Haag ziet ze wel zitten. De rol van volksvertegenwoordiger, daar voel ik me zo mee in mijn element.
Dat weet ik nu als raadslid. Nou, dat kan ik als Kamerlid ook zijn. En dat er zoveel steun was gisteravond, wat betekent dat voor u? Nou ja, dat doen we ontzettend goed. Je krijgt vertrouwen, de gunfactor is er en ja, dat is een warm hart, absoluut. Op het partijcongres in mei volgend jaar wordt gestemd over het aanpassen van dat partijbeginsel. De 4 jongens die juwelier Minderhout in Westkapelle zouden hebben overvallen, blijven nog 2 maanden langer vastzitten. Het gaat om 3 jongens van 17 en 1 van 15, allemaal uit Vlissingen. De overval was eind september en ze werden diezelfde dag nog opgepakt, dus zitten inmiddels 6 weken vast. En dat is nu door de rechtbank verlengd tot begin januari. Tijdens de overval kreeg een van de medewerkers van de juwelier een pistool tegen zijn hoofd. Eigenaar Piet Minderhout laat weten dat sommige collega's psychisch nog altijd last hebben van de overval. Een van hen zit erdoor in de ziektewet. En de buit die is nog steeds niet teruggevonden. Amerikaans bezoek in de haven van Vlissingen. Vanuit de Verenigde Staten komen in totaal 1400 tanks, voertuigen en containers aan land, die daarna per spoor en over de weg naar Polen gaan. Op dit moment wordt het derde schip gelost. Alle voertuigen worden hier op de plaat gezet en klaargemaakt voor verder transport naar Oost-Europa. Dat is een hele klus, want dit keer wordt de operatie vanuit 2 locaties gedaan in Nederland. Naast Vlissingen vertrekken er ook tanks vanuit de Eemshaven in Groningen. Nou, het bijzondere aan is dat je nu op 2 plekken tegelijkertijd de Amerikanen moet ondersteunen. En dat vraagt best wel wat van het Nederlands leger. Maar wat is eigenlijk het doel van zo'n verhuizing? De Amerikanen oefenen hiermee dat zij makkelijk en goed kunnen roteren. Eenheden van Amerika naar Europa en vice versa. Met een beetje geluk kun je de Amerikaanse tanks die via het spoor worden vervoerd spotten. Maar dan moet je wel een wekker zetten, want al dit materiaal, als het per spoor weggaat, dat is allemaal in de nachturen. Ja, dat is het mooie van Zeeland. We hebben 1 mooie spoorlijn, dus dat is de plek to be. Er moet meer geld naar de Zeeuwse cultuurinstellingen. Die oproep doen de Zeeuwse overheden samen aan de Tweede Kamer. Het Rijk kiest iedere 4 jaar een aantal festivals, musea en gezelschappen uit die 4 jaar lang subsidie krijgen. Maar de verdeling van dat geld is scheef, vinden ze hier. Per inwoner krijgt Zeeland ongeveer €4,50 van die subsidies, terwijl Noord-Holland maar liefst €85 per inwoner krijgt. Wouter Bogaert wordt de nieuwe bestuurder van ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen. Bogaert komt uit het gevangeniswezen. Hij was verantwoordelijk voor de zorg in gevangenissen. Hij is opgegroeid in Zeeuws-Vlaanderen, dus heeft een band met de regio. Hij doet de financiën bij Zorgzaam. Kim Hurkens blijft verantwoordelijk voor de zorg. De Zweefvliegclub in Axel maakt zich zorgen. De club zit er al meer dan 50 jaar, maar vreest nu voor de toekomst. Het plan van Defensie om grote delen van Zeeland als oefengebied voor laagvliegende helikopters te bestempelen zit de zweefvliegers in de weg. En hier zie je dan zo'n zweefvliegtuig. Peter Bikkel is al sinds zijn 14e actief bij de eerste Zeeuws-Vlaamse aeroclub in Axel. Inmiddels is hij trotse voorzitter. Vliegen in een zweefvliegtuig is voor hem ultiem genieten. Het gevoel wat een zweefvlieger heeft is als je met een auto door een onbekend gebied rijdt en dat lampje van je brandstof gaat knipperen en je weet niet waar de eerstvolgende tankstation is. En als je daar aankomt of dat tankstation wel open is, nou dat gevoel heeft de zweefvlieger continu. En dat maakt het juist zo uitdagend. Veel spanning dus. En de zweefvliegers hebben inmiddels ook spanning van buitenaf. Defensie wil delen van Zeeland omdopen tot laagvlieggebied. In die gebieden mogen helikopterpiloten oefenen met laagvliegen. Defensie zegt de oefengebieden nodig te hebben voor dreiging nu en in de toekomst. En dat betekent dat Defensie meer ruimte wil hebben. Dus ook in de lucht. De lucht, ja, die gebruiken wij ook en dat willen we graag en dat doen we ook met allerlei andere vliegtuigen tezamen. Maar wat nu blijkt is dat Defensie hier laagvlieggebieden wil hebben voor helikopters. Precies op de plek van de Zweefvliegclub. Dat is op zich geen probleem, maar wel als Defensie alle luchtruimte opeist. Het gevaar bestaat dat Defensie zegt van nee, alleen voor ons. En dat is iets waar wij natuurlijk, ja, dan komen wij in de problemen en dan kunnen we hier geen les meer geven. Dat zou vooral door de weeks problemen opleveren. De toekomst van de club komt daarmee in gevaar.
Het kan effect hebben op het voorbestaan van de club. Hè. Leden kunnen afhaken omdat ze niet meer door de wees kunnen vliegen. Paul van der Wielen uit Heikant is een van die leden. Ik ben hier best wel vaak te vinden, ja. Hij vindt de plannen van Defensie kwalijk. We zijn natuurlijk een hele kleine speler in het geheel. En die zijn dikwijls het slachtoffer van dat soort plannen. Daarom heeft de club een brief gestuurd naar de gemeente en de provincie. Uitgangspunt is dat Defensie het luchtruim niet voor zichzelf opeist, maar deelt met de club in Axel. Dat noemen we see and avoid. We zien een helikopter en we ontwijken een helikopter. De helikopter ziet een zweefvliegtuig, ontwijkt het zweefvliegtuig. Op die manier kun je prima in zo'n luchtruim samen vliegen. Feit is dat Defensie nog geen beslissing heeft genomen. Pas in 2025 wordt bekend welke gebieden officieel oefengebied worden. Dan weet de club of de leden kunnen blijven genieten van het vliegen. Of ja, genieten, misschien is dat niet voor iedereen weggelegd. 100 meter per uur, 100 meter hoogte hebben we nu. Dan zijn we boven. Oh, alles goed, alles goed, alles goed, alles goed. Je ziet iets klappen na de landing. Dat was het. Het was koud vandaag, waterkoud zoals dat heet. Het bleef ook nevelig met af en toe wat motregen. Niet echt een dag om naar buiten te gaan. Morgenochtend blijft dat nog even zo. Morgenmiddag is er een kans dat de zon doorbreekt. Maar zeker is dat niet. Als de zon er is, wordt het 10 à 11 graden en anders een paar graden kouder. Meer weer krijg je straks van Stefan. En meer nieuws krijg je morgen weer van mij. Tot dan, een hele fijne avond.